Burgemeester Kramer mocht Jeremy Hinke en Jan Gerrit Helma de pop-up store van de Wilhelmina Pepermuntjes openen. Helma en Fortuyn gingen al 4 waarom in de skiëtnis, maar bleven bij de tiet. Ja, en die bedrijven die passen hun elke keer weer een scheuge kaas en pakken die. Nou, een Koningsdag is er hun ik een kaas om de aloude en bekende Wilhelmina pepermunt in een nieuw jasje te steken. We hebben een nieuw muntje maken met een smaak die had wat meer van sinaasappel. Een beetje de sinaassplitsmaak van vroeger. En we hebben nog een welkom in Dokkum pepermunt. En voordat die pepermuntjes in de winkel liggen, moeten ze eerst makken worden. Nou, dit is eigenlijk het begin van het hele proces voor het maken van Wilhelmina pepermunt. En dit is de grondstofvoorbereidingshal. En hier liggen eigenlijk alle grondstoffen in die we nodig hebben om Wilhelmina pepermunt te maken. Dit is het aromahok. Hier hebben wij al onze aroma's en ingrediënten opslaan. Hier hebben we eigenlijk het granulaat of de poeder maken die we uiteindelijk persen tot een pepermuntje. Na het droegen wordt het poeder eerst mengd met de pepermuntolie. Dan gaat het in soort bunkers en die worden op de machine geplaatst. En in de machine worden dan uiteindelijk de pepermuntjes makken. Koningin Maxima had jarenlang de pepermuntblikken dat de koninklijke familie op steed gekocht. De mem van de koningin sparde te blikken. Ze is van harte welkom. Hè? We zitten tenslotte heel dicht bij de route. Misschien mag ik een heel wat roppen en razen dat ze deze kant uit komt. Maar nee, ze weet wel waar we binnen. De pepermuntjes werden brood wie het verkocht, maar werden nog heel tijd in dokken makken. En als ik ergens in een hotel ben, in een restaurantland, dan screw ik me in bij de balie. Je mag inchecken. En dan luidt de gouders op de balie luidt dan de Wilhelmina peper of de pepermuntjes uit Dokkum. En dat vind ik altijd heel mooi. En ik eigenlijk wel heel gerust op dat ik weet ik ben dat ik dan toch weer een stukje Dokkum vind. En of Kramer in zijn vrije tijd nog waarom commercieel? Nou, die muntjes zijn heel lekker, dus ik ben bang dat ik toch wel eens weer waarom kom, ja.